Ik ben Koen, groenteboer van Middenveld, een kleinschalig biologisch landbouwbedrijf in de dorpskern van Hombeek. Boer, ja, wordt al wel eens geroepen natuurlijk. Hè. Maar ik voel me een hele fiere boer. In het begin, als ik ermee afkwam dat ik boer ging worden, dan werd ik voor gek verklaard. En dan spreek ik over een jaar of vijf geleden, hè. Nog niet zelfs. Hè. Dan dacht iedereen van, mama, wat ga jij doen? Dan ga je boer worden of wat? Zie je dat je een huisje koopt met een tuin en als je zelf groenten wilt kweken, ja, dat kan ik nog wel verstaan eigenlijk. Maar wie gaat er nu in godsnaam vandaag de dag nog een groentebedrijf kunnen oprichten? Hallo. En nu zijn we vier jaar later en de algemene indruk is volledig omgeslagen. Hè. Mevrouw, van de rode aardappeltjes of welke waren? Ja, van die rode. Dat zijn de beste. Speciaal. De tijd was er ook wel rijp voor om iets duurzamer te gaan doen dan gewoon in de bouw te blijven werken. Dat zijn we dan. Waardoor ik ervoor gekozen heb om mijn biologische landbouwopleiding te volgen. Heel toevallig ben ik dan terechtgekomen bij de opleiding van landwijzer, waarbij dat je heel intensief geconfronteerd wordt met al de problematiek dat er rond de landbouw ook heerst. Wat dat je nodig hebt om een goed bedrijf te kunnen opstarten. En daar hebben ze ons ook dikwijls genoeg gewaarschuwd voor de problemen dat er zijn. Wat dat eigenlijk allemaal betekent om een boer te zijn. Dat het wel vechten zou zijn omdat het commercieel heel moeilijk is. Maar zoals een goede boer moet er natuurlijk koppig genoeg zijn. En dan heb ik gedacht van nou, ik ga hier gewoon aan beginnen. In dat traject te rollen is eigenlijk mijn zin om dat te doen eigenlijk alleen maar gegroeid en meer gegroeid. Dit zie ik me echt wel doen voor de rest van mijn leven, terwijl dat in mijn andere job dat ik daarvoor gedaan heb niet echt altijd het geval was. Er is een hele wereld open gegaan, want tot als ik die opleiding begonnen was, dat is een jaar of vier geleden, dan was ik daar nog nooit mee naar raken gekomen. Ik had bij wijze van spreken nog nooit een zaadje in de grond gestoken. Ik ging ook altijd alleen maar naar de supermarkt om daar mijn groenten te kopen. Uiteindelijk, je bent geworden wie dat je bent door generaties lang in Hombeek te wonen. Je hebt hier altijd gegeten wat dat je voorouders hier geteeld hebben. Dus wat dat hier in de grond zit, zit ook in u. En dat is een schone verderzetting dat je ook zelf iets terug in de grond kunt gaan steken voor de komende generaties. Mensen komen hier binnengewandeld en smartphones verdwijnen. Glimlach verschijnt op hun gezicht. Het is gewoon een plek waar dat je naartoe kunt komen en waar dat je precies zo iets kunt opsnuiven dat je weet dat die nu zit, maar dat je eigenlijk niet meer wist dat je het bezat. En dat is wel plezant om dan zo naar hier te komen fietsen en weten dat je dat voor de rest van de dag kunt doen. Gewoon de dingen een beetje soigneren, omdat je weet, binnen een tijd komen de mensen ze wel halen en ze gaan er wel heel tevreden mee zijn. Ja. En dan het weekend van de 8e en de 9e september is terug braderij. Toen ik beslist had om de opleiding landbouw te gaan volgen, was mijn basisidee wel om dat ooit fulltime te gaan doen, om genoeg grond te hebben en om daar genoeg mee te verdienen. Ik ben daar heel snel van afgestapt, omdat ik ook in functie van die opleiding een andere job gezocht heb. En de wisselwerking tussen het veld en mijn hoofdberoep is eigenlijk perfect voor mij. Zo, dat is 5 en nog 15. Mensen komen graag naar hier en zijn bereid om de prijs te betalen die ik er graag voor heb, omdat ze ook graag hebben dat deze plek nog wel even kan verder blijven bestaan. Wat dat ook een beetje de kracht van het Middenveld is, dat mensen naar hier kunnen komen en hun frigo kunnen vullen ook. Want om hier alleen maar bloemkolen en broccolis te verkopen, dan gaat dat sowieso de mensen dwingen om ook nog naar de winkel te gaan om iets te gaan bijkopen. En dan zal het bij interesse blijven, maar dan zal het engagement er nooit zijn. Voilà. Zaterdagmorgen, 6:40. Net geladen, onderweg naar de markt. Nog een half uur, drie kwartier werk om alles op te zetten. We moeten dan natuurlijk nog wel ook zo wat ervaringen op doen. Maar ja, dat is wel echt de moeite om te doen. Met je eigen producten naar de markt te kunnen komen. En het is nu ook wel zo dat we tot nu toe alleen maar heel goed weer gehad hebben. Wat dat ook wel plezanter maakt. Hè. Stel me die vraag in de winter nog eens. Hè. Voor de eerste keer de markt met uitsluitend producten van de Mechelse akker. Super lokaal geteeld, alles onbespoten. En nu maar hopen dat de mensen hun weg vandaag naar hier gaan vinden. Hè. Makker is een samenwerking tussen Ferm, het Middenveld en Biobuur. En dat zijn gewoon drie bioproducenten die dat ervoor gekozen hebben om op de grote markt in Mechelen onze producten aan te bieden. Laat eens maken. We moesten sowieso de handen in elkaar slagen omdat we dat logistiek moesten georganiseerd krijgen. Ja, graag, merci. Succes, hè. Yo. In Mechelen was er geen groentekraam meer waar je biologische producten kon kopen. Ze wisten dat we daar ergens wel een plek konden invullen.
en met relatief weinig promo te voeren. En deze, ja. Dat is wel een succes. Hè. Die zijn goed, hè? Ja, die zijn heel goed. Vooral door mond-aan-mond reclame is die bal heel snel aan het rollen gegaan. Waardoor dat we nu eigenlijk wel al ja, toch wel onze voeten daar in de aarde gestoken hebben op de grote markt in Mechelen. Ik vind dat het ook groenten hier goede koop zijn. Zijn we te goede koop? Ik verschiet al dat al rond de 20 euro is. Zie wat dat gezegd hebt. Volgende week heb je 40 euro betaald. Zeg, schiet er mee uit, jij, hè? En dat we op relatief korte tijd toch al wel een begrip geworden zijn. En tot volgende week, hè? Dat hebben we vorig jaar ook hier op het veld gemerkt. We hebben één keer reclame gemaakt dat we onze boontjes verkochten. En onze slogan was gewoon boontjes uit Kenia. Ik dacht het niet. En we hebben gewoon boontjes uit Hombeek verkocht. De mensen vonden het precies raar dat dat nog kon. Terwijl dat vroeger nooit anders geweest is, natuurlijk. Ja, we mogen ons nog niet biologisch noemen, omdat we allemaal nog in omschakeling zitten. Maar we telen wel volledig volgens de biologische principes. Ja. Het is natuurlijk ook een proces, bioboer worden. Het is niet zomaar iets dat je van vandaag op morgen wordt. Je moet natuurlijk wel met veel dingen rekening houden. En dan worden de bodemstalen genomen. En aan de hand van die bodemstalen, dan wordt er beslist of dat je een biolabel kunt aanvragen of niet. Goedemiddag. Welkom. Ik ben Koen, uitbater van het Middenveld. Je moet schoffelen op het moment dat het moet gebeuren en dat je dan met je tomaten moet zitten dieven. En je weet dat ze de dag daarachter regen gaan geven, dan ga je ook niet meer schoffelen, want dan is dat ook allemaal nutteloze arbeid. Dus ik zeg het, je maakt een plan op, hè. En je komt naar hier. Hè. En je smet je plannen in de vouwbak, hè. En je denkt van, we zullen wel zien wat de dag brengt. Eigenlijk is het principe zo dat de boontjes stonden hier, die zijn nu naar ginder verrast. Dat zijn vier blokken. De tomaten stonden dan daar, die zijn naar hier gekomen. Dus dat roteert in vier stappen. Ja, ja, want dat moet een beetje in balans geraken. Hè. Ik krijg nu meer lieve neersbeestjes. Dus dan denk ik ook wel van, ah, dat is goed. Want dat wil zeggen dat er zo de rotatie begint te werken. Hè. Ik krijg niet van één belager zo'n overvloed. Maar er is genoeg eten voor genoeg natuurlijke predatoren hier te brengen. De natuur kan zijn werk doen. Daar gaat altijd een overbruggingsperiode over. Dat noemt dan de omschakelingsperiode. Het is gewoon een termijn waarbij dat je de bodem de kans moet geven om te herstellen van de gangbare teelten die dat er dan dikwijls jarenlang op geweest zijn. Om al de residuen van de pesticiden eruit te krijgen natuurlijk. Dan moet ik het doorgekocht deze jaar. Ja. Maar nog niet mee gewerkt, want ik ben vandaar vertrokken de eerste keer dat ik hem in gang trok. En hij is hier tot stilstand gekomen en hij heeft mijn tuinslang volledig verhakseld. Dus ja, dus dat doe ik alleen 's morgens als ik goed gegeten heb daarmee werken. Ja. Dit jaar heb ik ook weer bezoek gekregen van een klas of vijf. Wie lust er graag groentjes? Ik. Doe dat fantastisch dat jullie zo graag groentjes willen proeven. Ja, je mocht ervan bijten, ja. Ja. Luster wil mijn kids niet graag. Maar dat is misschien omdat je nog geen goede groente geproefd hebt. Dan merkte je wel dat er iets leeft, dat er interesse is. Ja, prachtig. Wat denk je? Wil je ananas? Dat is onkruid. Ja, dat is helemaal onkruid dat hier groeit. Ja. Dat kun je ook opeten, maar dat is zo lekker niet. Hè? Wat denk je als je wortelen zaait en die beginnen te kiemen tot als je die kunt opeten? Hoe lang zal dat ongeveer duren? 3 maanden. Ja, ik dacht het. Jullie weten dat allemaal. Hè? Dus inderdaad, zo voor een wortel is dat zo rond de 100, 110 dagen. Zeker zo bij de tieners, dat die dat nog wel leuk vinden. En dat die heel veel vragen hebben over hoe dat dan nu juist marcheert. Dus ik ben een groentesupermarkt zonder koeling en zonder gebouw. Wat dat veel leuker is, want in een supermarkt schijnt de zon nooit, maar hier wel. Dus in mijn winkel is het altijd goed weer. Dat is wel tof dat je dat dan een beetje kunt sturen. En dat je die mensen een keer eens een uitleg kunt geven en dat die ook nog verwonderd kunnen zijn over het feit dat eigenlijk, ja, dat allemaal zo wel heel dichtbij is. We moeten nog wel een paar kilometer, hè? Zo'n plekken zien ze niet veel meer. Ze zien bij de bompa wel zijn moes staan, maar het is geweldig om hier dan met de kinderen rond te wandelen. Suikererwtjes, zullen ze best wel eens proeven. En ze suikererwtjes te laten proeven en dan ook te merken dat dat echt in de smaak valt. Wie durft er? Ik. Allee, bijt er dan van. Ja. Ook van die schil. Ja, je moet gewoon de schil opeten. Ja. Oké, ik ga de schil. Gewoon hierin bijten. Maar dat moet gewassen zijn. Maar dat moet niet gewassen zijn. Je moet, ja. Wat een dikke.
Doe het velletje naar de kanten af. Ja, ja. Goed, lekker dat het is. Voilà. Een van de toffe dingen aan boeren is dat je zegt van oké, nu kan ik het gaan oogsten. En dat is echt wel een moment waarop je als boer zit te wachten. Groentebakken vullen, je gaat erdoor, je zoekt het beste en het mooiste uit. Je wast die nog eens goed af, je gaat ermee naar de markt, je stalt je kraam uit. Dat ziet er fantastisch uit. En je staat naar je kraam te kijken en je denkt van, schoonste job ter wereld, deze toch? Hè? Ja.